Welkom bij een nieuwe aflevering van BIS TV. De band ben nou aan het repeteren in de tuin, want de vaststellingsbinder hast alweer. Waar stist op het podium en wanneer gist op en oor. Dat soort dingen worden bepaald tijdens de tuinrepetities. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Het mij onder de schoentjes. Rugsom we nu mijn sokken wiet. Ik ga nog een hele lange wijte kin, maar ik ga naar een heel kwad lied. Stapke vooruit, hotske stapke te weg, hotske stadig gewoon en net de hut. Rooit je net van het paard, hotske, en verandert in een put. Hoe gaat het met de kaartverkeer? Nou, het gaat hartstikke goed. De première is al uitverkocht. Voor de oren, jong en middags binnen nog kaarten te verkrijgen. Maar dat is al je wel bij te houden en te zien op onze website bennyappelospul.nl. Want mensen kunnen kaart bestellen via de website. Ja, dat kan via de website. Dat kan ik via een telefoonnummer. Dat is een speciaal 06-nummer, maar dat weet ik zo net uit mijn holen. Maar dat is een speciaal 06-nummer wat ze naar tabellen kennen. En dus de website. Waarom had de mensen naar de vaststelling komen? Nou, ten eerste, het is gewoon zo'n bijzonder gebeuren. Ben op het toneel te zien. Ze zongen, ze dansen, echt, ze spelen. Het is gewoon geweldig. En daarnaast, het decor ziet er zo mooi uit. En het mooie waar van Piet Paulus maar erbij. Nou, dan hebben wij gewoon een geweldige vaststelling. BIS TV jongelang. Volg je het trilje van de lucht, klinkt mooi klinken van de klank. Spieker je de noten op het balk, douche je op het ritme van die hert. Ziek je om een bron van een meldij, die uitstroomt in een harmonie. BIS TV jongelang. Oh, wat binnen wij treurig. Oh, wat binnen wij treurig. En als wij treurig binnen, hielden dan het fleurig binnen. We hadden al een keer teruglopen, hoor. Hoe ging dat? Nou, het ging wel goed, maar we hebben nog een paar requisieten van de dokters. Die maken nog requisieten erbij en nou, het is ook heel erg leuk. Nou, snel en goed. Soms wie net iedereen er serieus bij. Maar om mij ging het best goed al elke keer. Wat doe je op een repetitiedag? We gaan veel oefenen en heel veel dingen overnieuw doen en wat beter maken en zo. Speeltjes, jongen, roendraven, papier een beetje dan van. We gaan alle scènes doen. En soms dan wil mijn vrouwtje nog even wat dingetjes toepassen. Dus dan stopt ze het even. En dan toepassen, dan gaan we weer terug. En ze maakt het er dubbel vol. Hoe is het om op zo'n groot podium te staan? Heel leuk. En ik was spannend. Heel erg leuk en ook wel spannend. Ook geweldig. Kijk eens als het super beroemd bent. Waarom had de mensen naar de vaststelling komen? Omdat het hartstikke leuk is. En elke keer is altijd weer een knaller dus. Omdat het super leuk is en het is een hele leuke voorstelling. Nou, omdat het super leuk is en dat je net komt, dan mis je gewoon een deel van je hele leven. Dat is gewoon zo. En ik heb er zin in. Je hebben nou een lietse indruk gekregen van hoe de tuin eruit zocht, maar als je hem meer zien willen, moet je hem gewoon naar een vaststelling komen. Kaarten bestellen kun je via onze website biswatdoestentolven.nl en via dus net te volgen op Twitter en YouTube. Tot de volgende keer!